Hallo mensen, welkom bij een nieuwe video. Vandaag ga ik fidget toys uittesten. Fidget toys. En dat ga ik niet zomaar doen. Ik ga dat gewoon doen. Be like, ik ga het doen. Dus we beginnen met dit. We beginnen met dit. We hebben ook nog deze magneet. We hebben ook nog, die zet elkaar. Dat boeit niet, dan is hij deze keer kleiner. We hebben ook nog deze. En dan hebben we ook nog deze. Oké, dan hebben we ook nog deze Among Us. En dan gaan ze nu uittesten. Let's go! Dus zoals ik al zei, beginnen we met deze. Ik vind het vooral een serieus van geluid en dan zo. Hoe dat zo is. Ja, oké, genoeg met deze. Door naar 2 Among Us. Boeit niet dat dat je moet uit elkaar halen. Oké, het botje ook uit elkaar. Zo vieze darmen. Bah. Zo, botje erin. Ja, weg ermee. Dan hebben we deze gamekastje. Kun je van alles doen. En deze. En als laatste hebben we deze. Ik hoop dat jullie een leuke video vonden. Like en abonneer voor part 2. Bye!